Wat komt dat vandaan? Daar is helemaal niks van. Toch? Je brommerrijbewijs. Je brommerrijbewijs. Klap je zo die weg op. Met je roze helmpje. Hè? Ollie. Ja. Zeg ik ook gewoon even zo, hè? Meisje of iets. Nee. Dat is niet zo. Ja. Is het leven uit de... Ja. Het licht uit het leven gereden. Oh. Ja, is dat de andere elkaar niet hoor? Langzaam rijden. Zo, echt brommer. Ja, kak. Dat is geen fietslesgroep achter.